De investering is van groot belang voor de beide kennisbedrijven. Wetsers krijgt om 2020 38 miljoen euro. En beziekt het nou zelfs met subsidies en investerings nog 15 miljoen in het jaar erbij te krijgen voor haar werk. Concreet zetten we dat om in onderzoeksprojecten die we dus in gearworking met die bedrijven en universiteiten uitvoeren. Hier in het lab in Lauwert. De gemeente die gaat ook nog forse nijbouw plegen. En dan gaan we dus ook naar verhuizen. Dus dan gaan we daar verder met ons werk. Want hier in het Van Hal Larenstein gebouw ben wij uit de jas gegroeid. En met dit geld zal we ook nog verder groeien gaan. Takkenmier begint de nijbouw van Wetsers op het Jedre Atoglasterrein in Ljouwert. Ook de derde campus aan de zuidkant van de stad kan nou uitbreiden. Het geld is heel belangrijk voor haar. Wat hierbij komt op deze locatie is vooral een samenwerking met Van Hal Larenstein, met het educatieprogramma. We hebben een innovatieprogramma waar we heel veel met bedrijfsleven gaan doen, met MKB-bedrijfsleven. En last but not least, we gaan ook hier met nieuwe stallen werken. Dus om al die vragen te kunnen beantwoorden, zullen we straks ook wat nieuwe stallen hierbij krijgen. De investeringen in de Friese economie binnen net alleen van groot belang voor Wetsers en de derde campus. De volslaande Friese economie moet er wat aan hebben. Dat brengt ik weer maar dat er allegaar werkgelegenheid komt voor hoogopgeleide mensen. En die kennisintensieve bedrijvigheid, die heeft natuurlijk ook al wat talleveranciers nodig, zodat in de hele economische keten van Friesland dit een enorme opsteker wezen kan. Nou ja, dit gaat om honderden arbeidsplakken. Nieuwe arbeidsplakken structureel op termijn. Maar de bouw krijgt hier toch een behoorlijke impuls. Dat nou haast 60 miljoen van het Zuiderzee-geld in de Friese kenniseconomie stutsen wordt, werkt het als een katalysator nevens de gemeente. Er komt ook geld uit Brussel. De provincie draagt ik behoorlijk bij. En wij toch zelf een paar miljoen in het putje. Dus we dragen hier allegaar bij en het bedrijfsleven draagt bij aan deze ontwikkeling. En komt dat er dan nog bovenop? Ja, dat komt er eigenlijk allegaar bovenop en dan heeft het over een paar 100 miljoen investeringen voor de komende jaren.